Wie als eerste beneden is op deze gigantische megaramp, die wint. Wie als eerste beneden is, wint, jongens. Succes. Oké. Okay. Mijn zo. Beneden. Oh, Torben, niet doen. Hé, hier staat de ramp. Ik ga de ramp pakken. Laken. Doei. Kijk eens even. Oh, je rijdt inderdaad door. Dat is niet de bedoeling. Maat, ik ben alleen maar aan het slippen, ouwe. Ja, ik ben ook alleen maar aan het slippen. Het is een glibberig glijramp. Waar ben ik geëindigd? Jij bent opeens beneden ergens. Ja, je hebt ook een driehoek waar je de hele tijd in kan vallen. Ja, jongens, ja, daar viel ik dus in een driehoek. Nee. En ik denk dat ik de winnaar ben, want ik ben straks als eerste beneden. Alleen moeten we dit 20 keer doen. Dus wie als eerste 20 keer beneden is, die wint. Oh. Bro, ik dit hoort nog wat, hoor. Sowieso met mijn vliegtuigje vliegen op iemand die groen is. Ja. Hoezo? Ik wil geen namen noemen, maar... op iemand die rood is. Eens even kijken. Stino. Stino. Hallo. Hey, een groene auto. Nee. Kaboom. Bam. Hoppa. Ik vlieg. Hoe mis ik dit nou weer? Ik vloog echt heel hard. Vervelend. Ja, maar jongens, dit is niet eerlijk tegenover mij. Jawel, jij bent beter dan ons. Dus jij krijgt even... Hier hebben we weer een groene auto. Heb jij het over zo? Nee. Nee. Ik heb hem onder controle. Oké. Vraag me niet hoe ik heb de checkpoint. Maar glibberen we nu weer? Maat, ik glibber alleen maar. Glij op de megaramp. Oh, mijn bips is aan het wapperen. Meen je ook? Toen we een hele spannende drag race. Oh, wat is het toch warm. Kijk, ik ga weer voor de ramp. Kaboom! Oh ja, ik vergeet dat. Dat was echt veel beter. Wow. Ik vlieg echt heel erg hoog. En ik heb het idee dat ik precies in een driehoek ga eindigen. Dat wil ik niet. Oké, nee, ik ga echt heel goed. En hij ja, kijk hoe ver je al bent, Greg. Ja, joh, let's go! Kijk dan, ik ben gewoon... Oh, nee! Ik onderschat dat vliegtuig. Let's go. Ik maak even een dikke flip. Hallo, Torben. Oh, ik kan jou niet meer raken. Dat vind ik nou jammer. Maakt niet uit. We gaan weer een 360 op Santino gooien. Ja, gaan we een 360 op Santino gooien? Ja, gooi even een 360 trickshot op me, houden. Santino, we gaan je pakken. Kom maar, vriend. Oké. Kom maar. Maar jij krijgt een vrachtwagen. Dat is niet slim, want dan ontploffen wij, Torben. Ja, maar als we twee zijn, we sterker dan één. Dat is zeker waar. Wat? Santino. Wat is met de Ik heb misschien mijn vleugel afgevlogen net. Huh? Oh, dat is gewoon tactiek, want anders konden wij jou beuken. Nee. Ik deed oprecht mijn best. Dat is Ik geloof dat niet. Jongens, ik moet er even inkomen. Torben is helemaal aan het omvliegen, zodat hij... dit is zo slim. Torben met een 10.000 IQ. Hoppa, doe stil. Oh mijn god. Maat, ik ga kapot. Ik ben nog steeds aan het vliegen. Ik zie jou ook helemaal daar in de verte. Okay. Maar ik land echt... ik land goed. Land ik goed? Ja hoor! Ik land precies op een randje waardoor ik keihard naar beneden val. Ik ben gewoon al naar beneden. Zo, dat was echt even... Dit was echt niet normaal. En nu staat Torben weer echt een dikke ronde voor. En Santino een dikke ronde achter. Ja, Santino, je moet wel geluk hebben dat je niet precies op een randje eindigt van zo'n ramp. Dat ik en dan begin je te tollen. Oh, echt? Dus, ja, dat is niet... Of te tollen, dan vlieg je gewoon keihard van die mega ramp af. En dat is niet zo leuk. Wow! Ik ben gewoon stil. Ja. Oh mijn god, Jesse, jij zegt het hè. En het gebeurt me gewoon terwijl ik land. Lekker voor het je. Het gebeurt wel, klant. Nou, Torben heeft mij gebeukt en ik zit nog wel op de ramp. Dus dat is een goed teken. Dat vind ik knap van jou. Ja, dat vind ik ook wel een prestatie. Maar ik heb het idee dat er nu iets gaat gebeuren. Dat ik eraf vlieg. Ik zei het toch. En Torben vliegt door en ik vlieg lekker naar beneden. Ja, jut. Zo, kijk hem vliegen. Wat vlieg jij mooi, Santino? Ben je nog bij die truc? Sta ik nou derde? Ja, bro. Broer. Deze guy is nog bij die truck, ouwe. Ja, maar ik kom eraan. Ben je nu het omvliegen, Santino? Omvliegen? Ja, nee, joh, ik heb nu pas het vliegtuig. Torben, echt niet normaal. Ja, jongens, ik zit in mijn balansauto, ik kom eraan. Bro, ik moet echt weer even leren GTA te spelen. Ik heb een dikke, vette mitrailleur. Ik ben aan het tollen, jongens. Ik kom eraan naar beneden. Ik word nog even extra de lucht in getold. Kom op, land op de ramp. Ik vlieg naast de ramp. Nee, zeker niet. Santino, hoe sta ik nog steeds
tweede. Ja, bro, ik weet niet wat er met mij aan de hand is, Goos. Dat bijzonder is. Ik weet niet wat er met mij aan de hand is. Ik weet niet hoe je dit doet. Oh, ik ben weer lekker aan het vliegen. Nou, nah, dit is echt ongelooflijk, ouwe. Oh, ik zie weer dit is ontpoppen. Echt, dit is niet mijn dag. Oh, ik ben gaat weer fout. Wel op de, ik ben er af omdat ik zo hard afremde. Kut. Oh, jongens, ik ga weer vallen. Ik ga weer vallen. Ik ga weer vallen. Die ambulance lukt mij niet hoor. Ik word helemaal gek. Oh, daar heb ik nog wel kans. Oké, ik ga nu wel serieus aanpakken. Moet ik jouw handje vasthouden? Oh. Oh mijn god, ik heb hem. In één keer ook gewoon. Oh ja, nu sta ik derde. Jongens, weet je wat? Ik moet gewoon de ramp weer pakken. Want toen ging het wel goed. Hoppa. Zo, even lekker vliegen. En zo moeilijk moet het niet zijn. Ja, heb je een snelle auto? Een snelle auto? Ik heb snelle een snelle auto. Auto. En wat voor snelle auto heb je? Oh, lekker, yes! Ja, maar hoe kan dit nou? Hoe kan dit nou? Jongens, ik word helemaal gek. Hoe kan dit nou? Nou, dan gaan we weer. Pogingen 300 miljoen duizend. Welke rem pak je? Links of rechts? Ik ga voor de rechterramp. Laat me nou met rust! Laat me nou met rust! Niet mijn beuken. Waarom altijd als we een megaramp doen, dan ben ik gewoon de pineut? Het is gewoon niet meer leuk. Ja, maar je doet veel zelf ook vandaag. Hoezo doe ik veel zelf? Ik had hem al 100 keer kunnen halen als jullie me niet hadden gebeukt. Hier, dat klopt. Laat me nou met rust. Ik meen het. Hier, dit bedoel ik. Jongens. Jongens. Ik laat je met rust. Waarom jongens? Stormen die vliegt mij weer er vanaf. Ah, leuk. Hey, ik laat hem nu gaan. Poging 1 miljoen. Ik heb een Lamborghini. Een hele mooie Lamborghini. Een vette Lamborghini heb ik. Een Lamborghini, die heb ik er nog niet af. Een Lamborghini. Oeh, dat scheelt weinig. Oh, daar gaan we weer. Lalalala. Oh. Nee, ik mis hem. Oké, nu is de tijd dat ik het haal. Nu is de tijd. Let's go, boys. We kunnen eindelijk door. Hij stuitert weer op de een of andere manier. Ik weet niet wat ik aan het doen ben. Kom op. Ik moet weer maar je redt het wel, toch? Dat durf ik niet te zeggen. Ik ga echt, jongen, Torben gebruikt telkens die snelheidstruc. Ik voel het. Ik voel het. Jongens. Ik heb Hij voelt aan zijn ambulance. Oh, ik voel het aan mijn ambulance. Nee, het is een fire truck. Het is geen ambulance. Oh, ik dacht dat het een ambulance was. Tino kijkt achter in de lucht. Oh, ik kan niet kijken. Hij heeft hem eigenlijk. Ik ben hier blij mee. Ik land volgens mij precies in dit gat. Hoeveel checkpoints sta ik wel niet achter? Weet ik ben in het gat. Doe yes. Oh, en ik mis weer. Gek. Ben je in het gat geland, Torben? Al wat jammer nou. Wat heb jij jammer een ambulance? Nou. Nee, ja, ik heb hem gehaald. Yay, applaus, edit. Yay. Oké. Oh, ik zie hier iemand vliegen. Uh-oh, hallo. Ja, maar ik kan even dit niet. Ik kan dit niet. Ik ga ook even zo'n boost doen die Torben de hele tijd doet. Dat is slim. Damn, hij gaat hard. Maar ik ben er toch af. Dus wat we doen, we vliegen even een rondje op deze manier. Oh, een rondje. Ik krijg een boot of zo. Ik mis gewoon die glitch. Hele checkpoint. Oh. Anders wou ik je proberen tegen te houden. Oh. Ja, hey, ik heb hier custom van. Of ben ik nog gek? Jij bent sowieso ben je gek. Ah nee, ik ben gek. Het is gewoon een standaard. Maar dat weet ik niet. Want ik had rode rook. Oh, nou je het zegt, ik heb ook een custom auto. Oké, jongens, poging 2. Maar ik heb deze nooit custom gemaakt volgens mij. Zo, kijk, nu heb ik veel vaart. Nu heb ik een welke of andere... auto heb je nu dan? Ik heb een bootauto. Die ik? Nee, Jesse, ik ben benieuwd welke auto Ik heb een auto met een propeller eronder, met een boot of zo. En oh, is daar pas? Met 2 tonnen aan de zijkant en een geweer op het dak. De machine erop, ja. Die heb ik nu. En ik glij weer alle kanten op. Eén ding scheelt, als ik nu het water val, dan kan ik tenminste varen. Of ik daar nog wat aan heb, weet ik niet, want dan kom ik niet bij de checkpoint. Nee! Oh! Dat is zo weinig, maar er komt een... Ah, nee, hij was te snel. Oh, eindelijk haal ik hem een keer in één keer. Dit voelt goed. Zo, en nu heb ik weer... Hij is back in the game. Hé, hey, hoeveel... Glitch in de Matrix, bro. Jongens, welke checkpoints zijn jullie? 11. 13. Jij bent niet bij 11. Jij bent echt al bij checkpoint 18. Dat kan niet, dat je bij 11 bent. Ik ben bij 9. Jij hebt het heel goed gegokt. Ik ben bij 13. Zit je bij 18? Ja. Oh, ik heb het gewoon goed gegokt. Ik ben een professionele gokker. Maar niet gokken onder de 18. Behalve in GTA. In GTA kan je wel gokken. En dan kan je aan een rat draaien. En dan kan je... Santino, rustig. Miep, miep. Ik schrik voor jou. Woep. Dan ga ik met mijn safari jeep. We gaan er weer vandoor. Oh my god.
Wat doe jij? Wat heb je gedaan? Ah, ja, deze man swagt alles, ouwe. Het is echt... Het is niet te beschrijven. Oh, het is de dag van V. Torben. Heb je weer geluk gehad, Torben? Eigenlijk was ik in een driehoek gevallen. Ja. Maar op de ene magische manier kom ik eruit. Hoe dan? Kan ik weer door. Ja, ik weet het. Oh mijn god, ik heb hem ook echt op een magistreuze wijze. Jij hebt zoveel geluk, Torben. Let op. En nu krijg ik... Doe het, Tor. Oh. Kan ik over hem heen springen? Laat me met... Oh. Jongens, dit is toch niet meer leuk? Helemaal op het einde beukt hij me eraf. Dit is echt helemaal gek. Ja. Oh. Ik zag het al gewoon gebeuren. Ik ben nog niet eens op de helft van de race, hè, jongens. Het is echt niet meer leuk op deze manier. Ik heb gewoon een goed gevoel voor richting. Ja, en kijk dan met z'n tweeën achter elkaar vliegen. Nou, dat is één die me mist. En dan tweede raakt me. Nou, dan lig ik er weer al. Leuk, jongens. Leuk. Ik heb het echt gemist. Ik ga gewoon helemaal terug in de tijd. Nou ja, deze race finisher Torben ik best wel, maar... jongen. Oh. Oh, Torben! Beuk, ja, hij komt gewoon nog op de baan, volgens mij. Ja, dat denk ik ook. Als je me nou even laat, dan heb ik echt... Ik ga even op de kop naar jou toe vliegen. Nee. Oh, Torben, je hebt me echt geblest, man. Je hebt me echt geblest. Ik heb hem gewoon gehaald, Torben. Kijk, dit is nou lief van je. Je moet me gewoon even helpen. Ja, ik kom er gewoon niet. Ik ook niet. Je hebt zo'n perfecte beuk gegeven. Je hebt me gewoon meegenomen naar de checkpoint. Echt perfect dit. Helemaal blij mee, jongens. Dank je wel. Ik zit achter te kijken om te kijken wie er ontploft. Huh? Torben is in één keer weg? Torben. Huh? Torben is in één keer daar? Wat is Torben allemaal aan het doen? Nee. Oh. Santino. Ik kom eraan. Welke checkpoint ben jij, Santino? Kan ik jou nog inhalen? 18. Checkpoint 18? Ja, je mag me proberen in te halen, maar ik ben niet gelukt. Gast, ik ben bij checkpoint 12. Ik ga jou nooit meer kunnen inhalen. Wat als je... Weet je wat leuk is? Torben, bak op! Torben, bak op! Weet je wat leuk is? Torben kan nu gewoon waarschijnlijk de finish invliegen. Dus het enige wat hij doet, is ons gewoon nog even trollen. Jongens, eetje, ik accepteer gewoon die DNF. Ik accepteer dat ik dit niet heb gewonnen. Torben, ga weg! Oh, misschien kan ik dan Santino nog inhalen. Oei. Oh nee. Hallo, Santino. Hallo, Jasse. Waarom mis je dan Santino wel, Torben? Dat snap ik niet. Ja, maat, omdat het op de kop was en vanaf boven. Dat is lastig. Dat is lastig. Oh, waar is Torben nou weer? Torben is bezig met zijn laatste auto. Of niet? Huh? Ik zie hem niet eens. Wow! Huh? Wow, joh, hij is daar! Bro! Oh mijn god. Niet. Hij is aan het bungee jumpen. Ik ga naar de finish. Torben is gewoon aan het bungee jumpen. Jij bent ook bij de laatste checkpoint, of niet, Santino? Ik zit bij 19 nu, dus ja. Ah, nou, dan krijg ik een lekkere dikke DNF, jongens. Leuk. Hoe maar kom het zal, je het zal dus niet zo zijn dat er een megaramp is en ik een DNF krijg. Dat is wel iets wat vaker is gebeurd in het verleden, volgens mij. Ja, maar dat vind ik niet zo leuk. Wat is Santino nou aan het doen? Hij is naar beneden aan het vliegen. Yep. Waarom ben je naar beneden aan het vliegen? Omdat ik moest omdraaien. Huh? Is dat een ben jij aan het vliegen met een vliegtuig, of? Ja, en ik ben gewoon normaal. Vliegen. Oh. Nou, ik ben bij checkpoint 14, jongens. Het was gezellig. Was weer een leuke race. Dat is over de helft. Dat is progressie. Ruimte voor verbetering. Ja, normaal gesproken redden die dat niet, maar... Nee, ik ben over de helft gekomen. Echt zo leuk. Torben is eerste. Santino is tweede. Ik zie hem al vliegen, jongens. Ik geef het op. Ik vind het helemaal mooi geweest. Want ik vlieg er ook weer vanaf. Oh.